Allan Hoekman, je komt net van het podium hier op het Grote Buma NL Festival. Mooi feestje, hè? Ja, fantastisch. Echt, ik voel me vereerd om hier te mogen staan tussen al die grote namen. En voor jou als artiest ook belangrijk om hier je gezicht te laten zien. Want het is toch even het middelpunt van de Nederlandse muziekwereld, hè, voor een dag. Ja, absoluut. En ik had natuurlijk nooit verwacht dat ik hier überhaupt zou mogen staan. Zoveel grote namen en waanzinnig publiek. Een onwijs groot podium hier in de verte. Dus ik ben helemaal in mijn sas, ja. Je hebt helemaal je plekje wel gevonden, hè? Lekker hit op je naam. Dat nu lekker aan het uitkristalliseren is, maar je bent ook weer aan het nadenken over nieuwe dingen. Ja, zeg maar ja en geen nee. Mijn laatste single ging echt onwijs goed. Verliep echt als een speer. Werd overal super ontvangen. En we zijn achter de schermen alweer druk bezig inderdaad met een nieuwe single. En ik ben ook erg benieuwd hoe die het zal gaan doen. Kun je een tipje van de sluier oplichten? Ik leef mijn eigen leven. Is dat een stukje songtekst of het thema van het liedje? Misschien beide. We gaan het afwachten.